Hij wordt roze. Nee, je maar met je. Hij wordt schattig. Ik ken hem met naam. Noob. Een noob. Het is een noob. Omdat ik echt een noob ben. Nee! Nee, ik kan hetzelfde zwemmen. Nee! Nee, ik wil rustig mijn plantjes zitten. Ik kan hersenen krijgen. Molligpoot. Hey jongens, welkom bij een nieuwe aflevering van Spoor. Ik zou zeggen, jou een like op deze video. En dan gaan we lekker beginnen met Spoor. Dus ik zou zeggen, keer lekker shen. Oh, wat een mooie pixels, jongens. Wat een mooie pixels. Dit speltje is al van 2008, jongens. Allemaal noobs! Allemaal noobs! Wat een mooie graphics. Wauw. Een nieuwe dag is aangebroken voor jouw hele nieuwe wonderbaarlijke wereld. De lucht voelt je longen terwijl je ledematen je nieuwe huis uitreiken. Droogland die evalueerrace is gewonnen. Wat een lelijke beest heb je gecreëerd. Let mij! Ik ben echt net het mooiste, oké? Let mij! Nu ben je een wezen, omringd door je nestgenoten. Om te evolueren moet je andere soorten op deze planeet ontmoeten en DNA verdienen. Wanneer je DNA verdient, wordt je voortgangsbalk gevuld. Laten we eens kijken. Deze balk laat je voortgang zien. Film door relatie met andere soorten aan te gaan door ze uit te roeien. Wat? Hier kun je doelen vinden. Je bent een herbivore. Eet vruchten. Onderdeel pakken. Zoek een nieuw onderdeel om te evalueren. Oh, Jim shut dat net, maar ik shut dat wel. Als dit het doel aantoont, is voedsel het grootste belang om te overleven. Laten we eens kijken hoe je daarmee op zoek gaat. Hou je eruit. Oh. Jongens! Yeah! Liek me in je poortje gaan. Yeah! Yeah, dit is ik weet niet wat ik hiervan moet. Ik ga gewoon voort. Ik wil meer fruit, hè? Geef voort. Geef voort. Oh, daar ben je zeker een herbie voor. Oh, doei. Hallo, mag ik meer fruit nog, hè? Mag je het? Ja, dank je. Hallo. Wat doet deze makker bij mij? Hallo, makker. Doei, makker. Oh, ik eet nou flies. Oh, oké. Ik mag geen flies eten. Arme noob. Arme noob. Noob het wel in een mooi poortje. Het gaat om het poortje, jongens. Wat is dit? Oh! Yeah! Dit is, wat is dat? Je hebt een nieuw onderdeel gevonden. Stel je voor welke schitteronderdelen je nog op grote wezen kunt vinden. Oh. Klik op de lokgroep om je partner te vinden. Om naar de wezenschepper te gaan. Hier kun je uiterlijk aanpassen en onderdelen toevoegen die je gevonden hebt. Oh, die is dead. Yeah! I'm gonna roep you. Yeah! Yeah! Maar in je potje. Yeah! Oh, yeah! Nu petten! Er is een nieuwe modus om mee te spelen. Proefrit. Probeer je wijze uit voordat je naar de planeet terugkeert. Oh, nice. Ja, maar ik heb geen jildjeren. Het is al je te duur. Oh. Jongens, is dat het wel even door met de eigen? Dit is wel echt heel sexy. Ja! Het is inderdaad net een prachtig beest. Het is een keer, jongens. Lelijke dingen kunnen echt pissy. Oh, dit is wel echt creepy. Denk nou dit lieve beestje? Ah! Wat doe ik? Oh, ik ben op New Planet! Yeah! Nee, meneer, hoi. Ik geef voort. Heb jij iets nice?
We hebben iets nice, jongens. Yeah! Jongens, ja, 12 voeten. Nou, geven wij fruit eten, jongens. Wat doen we door? Is weer fruit eten. Oh, ik moet orensoorten ontmoeten. Oké. Dit is een oorsoort ontmoeten. Wie is dat? Je hebt een nieuwe soort ontmoet. Wil je vriend of vijand van ze maken? Bepaal je houding bereid je voor om een nieuwe gevonden buurt te zingen. Oh. Ik wil de sociale houding. Importeer 3 raak om een bondgenoot met hem gesluiten. Wat? 3 raak? Waarom wil ik spring? Even indruk maken op beesten, jongens. Ja, ik heb vrienden makken. Ik heb met iedereen gewoon vrienden waar. Goed gedaan, de winnaar krijgt de prijs. Je bent op weg naar een grote brein. En een slimmere jij. Yes, ik ben slimmer. Ik ga weer op zoek naar orenbeest. Maar shit, hoe dit beest rint, man. Ik heb het net bedacht. Sociale houding. Oh, wat is dit beest leuk. Dit beestje is leuk, man. Hé, dit is Koek. Hoi, Koek. Het is Koek. Hey, Drips. Dit is, Yeah! Blijf ik in de beest mooi jongen. Ik ken echt heel mooi jongen, jongens. Alpha Koek. Hoi, Alpha Koek. Ik wil met die vrienden wezen. Alpha Koek. Koek is leuk. Koek. Yeah! Koek. Yeah! Yeah, Koek! Koek is lekker. Orenkoek. Jij deel ik Koek. Yes! Koek is echt lekker. Dit is Koek is lekker, jongens. Yes! Ik ga naar je onderdelen zieken, jongens. Ik weet niet waar mijn troep is, by the way. Ik geef maar iedereen gewoon vrienden weg. How do you feel about that? Welp is boos. Als je bent boos op mij. Oké, ik geef wel voort. Ik geef wel voort, oké. Was boos. Is hij wel boos op mij? Is hij nou boos op mij? Is hij boos op mij? Ze ben een beetje boos. Welp is boos. Welp is boos. Ze ben boos. Oh. Vallen ze bij de oren? Ze vallen bij je oren, help! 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 Oké, ze ben voort, boys. Oh, daar. Oké, dan ga ik daarin. Oh, ik heb eten nodig. Ik heb eten nodig. Waar is eten? Ik heb eten nodig. Waar is Koek? Daar is Koek. Ik heb eten nodig. Oh ja. Oh, daar zie ik me eten. Dit is prachtig. Goeie graphics, echt. Yes. Yeah. Oh, deze beest vind ik wel leuk. Denk ik. Ja, Oh, I get lekker, hoop ik. Nee? Oké, dan ga ik wel naar mijn huis. Doei. Yeah! Ik vind hem echt heel cute. Dit is wel echt sexy. Deze mooi voet. Nou vind ik deze leuk.
Uit in je veken. Jongens, hij heeft in je veken op de box. Hij is wel echt ripped. We doen het gewoon. Hij is wel echt ripped, jongens. Oké, jongens. Oh, maar shit, hoe sexy. Het is leren om te chanteren, wat? Die baby is wel een beetje eng. Ja, dan ben ik grut. Nou, ik weer even terug. Doei. Heb ik honger? Nee. Ik, Oh, jongens. Hoi, slakkenvriend. Jongens. Ik wil maar je vrienden wezen. Ik wil maar je vrienden wezen. Yeah! Bre! Yeah! Ik ben nou echt geript, jongens. Wat zo? Yeah! Ben ik nou grutter? Het ziet de hersenen! Hersenkracht, je bent wat slimmer geworden. Yes, jongens, ik ben slim! Je hebt die eerste stap gezegd in de richting van bewustzijn. Je kunt nu bondgenoten verleiden om zich bij je troep aan te sluiten. Die helpen bij je avonturen. Yeah, bre! Troep? Wat? Je troepleden helpen je bij aanvallen op vriendschapssluit. Let op dat je maar plaats hebt voor 1 troeplid. Ga om met bondgenoten zodat ze zich bij aansluiten. Oké. Jij wat eten? Dit is wel echt prachtig hoe die eet, jongens. Ben je hem? Echt leuke fufje. Oh, dat is wel. Oh, nee. Help! Help, ik ben afval. Dit is net goed. Ik is dit! Nee! Je bent in gevecht gesneuveld. Je soort immigreert naar een nieuw nest. Volg ze om een partner te vinden, een nieuwe huisbaas te claimen. Jongens, gebruik je minikaart om door de wereld te navigeren. Je vindt je nest en je migratiepad. Jongens, dit weer. Ik heb er heel veel lol in op. Dus jongens, ik zou zeggen, bedankt voor het zien. Abonneer op Chill. En dan zie ik je hem volgende week. Jongens. Doei! Doei!